Buma Stemra haalt geld op voor het gebruik van muziek en betaalt dat vervolgens door aan auteurs. Maar hoe werkt dat nou precies? En wat moet jij hiervoor doen? Nou, dit moet je weten. Ik ben Martijn en we gaan de Melkweg binnen. Ja, deze aflevering ga ik praten met Melissa van Buma Stemra en Koen, publisher. Want we gaan het hebben over publishing. Wat doet een publisher nou precies? En als ik inkomsten krijg, ja, hoe werkt dat dan precies met publishing en een publisher? Koen, wil jij hem aftrappen? Een publisher beheert je muziekrechten en voornamelijk het auteursrecht. Dus als jij als componist of tekstschrijver iets bedenkt, dat is jouw intellectueel eigendom, dat moet vertegenwoordigd worden. En een publisher kan je daarbij helpen door het correct aan te melden bij alle organisaties, door het geld op te halen over de hele wereld, maar ook door je rechten te beschermen en te exporteren waar nodig en waar mogelijk. En wat krijg je dan als je met een publisher tekent? Gewoon ook toch even daar in de basis, de consequentie wordt al geschetst. Iets van je auteursrecht moet je afstaan. Klopt, ja. Je tekent inderdaad, je hebt een schrijversovereenkomst met een uitgever, een publisher. En de publisher mag in ruil voor alles wat Koen net vertelt, mag je 1/3 claimen van jouw auteursrechten. Dus op het moment dat een werk wordt aangemeld, dan mag een uitgever daar 1/3 voor claimen. Dus jij hebt in principe 100% van jouw auteursrechten en 1/3 daarvan gaat dan naar de uitgever. Copyright, publishing, auteursrecht, weet je wel, van wat is nou precies wat? Zou je dat misschien ook nog in een nutshell... meer dat, ja? Het auteursrecht, in principe bestaat dat uit 2 gedeeltes. Je hebt het gedeelte van een componist wat je kan claimen, dus de muziek, en het gedeelte van de tekst. Ja. En er is nog een publishing gedeelte wat je kan claimen. Hoef je niet te claimen. Als jij auteur of componist bent, dan kan je je gewoon aanmelden bij Buma Stemra of een andere auteursrechtenorganisatie en zeggen, nou, dit is mijn liedje. Ik claim 50% van de melodie en 50% van de tekst, want ik ben zowel componist als tekstschrijver. Als je geen uitgever hebt, dan krijg jij dus gewoon al het geld wat binnenkomt, min het administratiepercentage van de rechtenorganisatie, krijg je dat direct betaald. Klopt, ja. Je kan er wel voor kiezen dus om een uitgever te nemen die dan allemaal dingen voor jou gaat doen. En dan gaat er dus een stuk van die taart, van die 100% naar die uitgever. En in Nederland mag dat maximaal 1/3 zijn. Ja. Dus in dat geval krijg jij 1/3 als componist, 1/3 als tekstschrijver en dan gaat die andere 1/3 naar de uitgever. Nou, het is wel goed dat je dat zegt, want dat is wel iets waar vaak verwarring over ontstaat. Dat is bijvoorbeeld omdat mensen denken, ik heb een uitgever nodig om dat publishing gedeelte te krijgen. Ja, dat is dus niet zo. Een uitgever kan natuurlijk heel veel voordelen hebben om ervoor te zorgen dat jouw muziek op de markt komt en er nieuwe mooie dingen ontstaan. Dus dan kan het nut hebben. Je kunt in verschillende hoedanigheden lid worden van Buma Stemra. Hoe zit dat? Ja, als auteur, componist, zeg maar, ben je als persoon word je lid. Dus voor jouw werken die je schrijft, die je aanmeldt. Je zei net al inderdaad die 50% tekst, 50% muziek. En als uitgever word je lid op het moment dat jij auteurs vertegenwoordigt. Dus jij mag 1/3 in Nederland claimen van die auteurs in ruil voor de werkzaamheden die je voor hen verricht. Maar er zijn ook wel eens auteurs die denken, ik heb een uitgever nodig voor mijn een stukje auteursrecht, dus dat publishing gedeelte, zeg maar. Ja, en die denken dan dat ze een uitgever moeten zijn om dat te kunnen claimen. Dus die bellen ons dan en die zeggen, ik wil ook lid worden als uitgever. En dan is het handig voor ons om de vraag te stellen, oké, dat kan. Weet dat je daarvoor überhaupt een bedrijf moet oprichten. Het is een nieuw lidmaatschap. En vertegenwoordig je ook andere auteurs. Want dan heeft het zin. Dan kun je namelijk 1/3 van hun 100% van die taart, zeg maar, claimen en in ontvangst nemen vanuit Buma Stemra. Voor de services die je verleent als uitgever. Precies, natuurlijk. Want dat is ook een goeie, want het is natuurlijk niet zo van, ik teken even allemaal mensen bij mij en ik ga achterover zitten en kom maar hier met dat geld. Dat is niet de bedoeling. Nee, het is wel de bedoeling dat je daar ook wat tegenover zet. Ja. Maar het is dus niet nodig als auteur om ook zelf een uitgever te zijn om jouw eigen werk uit te geven. Stel, ik heb een publisher. Wat doet die dan voor mij? En wat moet ik nog steeds zelf doen? Als jij als auteur je werken niet registreert, dan mag jij bijvoorbeeld geen claim indienen. Wat is een claim? Stel, er gaat iets mis met de uitgever meldt het werk aan en jij niet. En er gaat iets mis met je inkomsten. Je denkt, ik had veel meer geld van Spotify verwacht deze maand. Dat is raar. Dan zeggen wij altijd, dien een claim in. We hebben daar een hele afdeling voor. Die gaat dat voor jou uitzoeken. En klopt dat, dan krijg je alsnog een correctieafrekening. Krijg je het alsnog uitbetaald.
Klopt het niet, dan geeft ze jou een uitleg waarom het niet klopt. En dan kan je daar ook wat mee. Maar goed, als jij je werk niet hebt aangemeld, dan kan jij dus geen claim indienen. Dus dan zou je in dit geval of altijd bij je uitgever moeten aankloppen. Van, jij moet die claim indienen. Ja, en als je geen uitgever hebt en je meldt je werk niet aan, dan wordt het helemaal ingewikkeld. Publishing, oftewel het uitgeven van muziek. Als muziekmaker kan je tekenen bij een publisher. Zij gaan de muziekmarkt op en zoeken geïnteresseerden die je muziek willen gebruiken. In ruil daarvoor mag een uitgever maximaal 1/3 van je auteursrecht claimen. Wil je meer weten? Check dan meer video's in deze serie Dit moet je weten.